Wij hebben hier een ronde gemaakt en wij zien dat we hier de benodigde 3 centimeter ijs hebben. Dus vanavond om 6:30 hebben we de eerste natuurijsmarathon hier in Burgum, bij IJsvereniging Bergen. Willem, bedankt. Verrassend. Toch nog verrassend na zo'n rondje, want ja, we moeten nog wel wat werk verzetten. Hier en daar moeten we nog even het ijs gaan aanpassen. Maar we gaan ons beste voor doen en de temperaturen blijven vandaag goed. Dus wij zijn er klaar voor. Ik zou steeds je waan krijg een beetje emotioneel, of net? Dat klopt helemaal, ja. Ja, daar mag er nu ook net bij beginnen, maar dat bukt weg. Nee, maar dit is gewoon, dit is iets, daar ben je mee bezig geweest. En ja, je afgelopen jaar heb je er heel druk mee gehad. En je hebt probeerd iedereen ervan overtuigen dat het gewoon mogelijk is in Burgum. Ik ben er altijd van overtuigd geweest en ik ga altijd zijn, de eerste marathon op natuur is, dat is een mogelijkheid, ik van Burgum. Ja, de concurrentie gewoon net genoeg is. Hè. Het waar is toch onvoorspelbaar in bepaalde mate. Het boer valt in verwachtingen. Ja, en die verwachtingen net op alle plakken goed uitkomen. Dus de benodigde tikte had ze op oren plak net. Ja, en hier wel. Wat het mooie wat ik ervan vind is dat iedereen die er om mij werken had, heel enthousiast is. En daar toen begonnen we nog meer te kriebelen dat we zijn van ja, maar wij willen nog een keer de eerste worden. En jou bent echt Fries. Kijk, jouw Frieske het je net een beetje sneller van klopje dat het nou in Friesland is? Nou, ik ben vooral blij dat we natuurlijk haken gewoon. En dat is mooi. En ja, wie in Noord-Laarnwest, wie ik tegen blij West. Ja, het is natuurlijk een heel speciaal. Dat zoals debuterende vereniging dit jaar gewoon aan het kwast eind trekken. Ja, of het oordeel ik weet, maar we oud was gewoon. Alleen ja, een geweldige start voor hun hier in Burgum.